Staatsbosbeheer krijgt 2,4 miljoen euro van de provincie voor de Frieske natuur. Ja, daarmee kunnen we het natuurbeheer voor de komende jaren in de provincie Friesland doen. Dat wil zeggen dat we voor alle belangrijke natuurgebieden binnen de ecologische hoofdstructuur, dat we daar allemaal goed voor kunnen zorgen. Maar het is helaas nog net niet voldoende om daarmee ook alle recreatie te financieren. Voor die recreatie maakt Staatsbosbeheer 100 kilometer fietspad, 1 hectare ruter- en ATB-routes, 100 kuierroutes en meer dan 600 picknickbanken onderhouden. En dat kan net. Dus zijn ze op zoek naar oorjild. We zijn bezig met de provincie, maar ook met de gemeentes, recreatieschappen, ondernemers te zoeken naar een oplossing. We zijn daar zeker dit hele jaar nog wel mee bezig. Het is niet de bedoeling dat we dit jaar voorzieningen gaan sluiten. In principe willen we dat iedereen overal van de natuur kan genieten. Maar er moet wel een oplossing komen en misschien gaan we die wel in hele creatieve vormen zoeken. Hier bij de Leien is die oplossing al voen. Ja, kijk, het hele gebied, de Leien, daarvan natuurbeheer, dat doen wij. Maar hier specifiek bij dit strand, het recreatiegebied de Leien, hebben we gewoon een contract met een ondernemer die exploiteert het paviljoen. Die onderhoudt dit gebied. Die zorgt ervoor dat de prullenbakken geleegd worden, dat het strand schoon is. En dat is natuurlijk een hele mooie constructie. Zou willen iemand wel meer, hè? Nou ja, dat zou je kunnen voorstellen dat je op andere plekken waar je veel intensieve recreatie hebt, dus bijvoorbeeld de Spokenplas of ergens in het Drents-Friese Wold, dat je kan samenwerken met ondernemers.